Ja, ons gaan die kan weer komen. En Johnny kasi ons gaan weer kom. So ons gaan weer kom. En ja, Ze willen alle mannen wat iets hoor op 10 minuten om iets te praten over iets wat ik misschien verkeerd gedaan heb, dan kan maar weer komen en dan zal ik hem verduidelijken. daar sê Johnny Ka. Dat zal ik hem verduidelijken wat Yes. ik heb Nee, maar Johnny tot Ka het jaren baie op muziek dinge. gewerkt. Ek glo nie Johnny Ka het vandag goed gesê wat enigstens vir iemand seer maak of raak buite nie. Dit is net dat ek het goed geraak met hierdie ding van permits en baie En ek bedoel nou, hoe kom het gebeur het met my? Ek kan wat. Ja. Hier kry ek die geleentheid om kaart te gee. En wie sê wie kan my die geleentheid? Ja. So ja, welkom terug by die Visserman getuienis. Ons is nou hier saam met Johnny Ka in Lengwil en ja, moenie vergeet om subscribe te drukkie en druk die klokkie wanneer ons nou weer gaan onderhoude op live aan die vissermanne hier in ons gemeenskappe. Reg oor Suid-Afrika is die visie, want soos ons gesê het, net om te recap, dat ons gaan nie toelaat die Johnny Ka dat ons manne se stories verlore gaan saam met die manne nie. En ja, so dit is hoekom ons gesels saam met ons groot manne en saam met ons vissermanne of wat hulle deurgemaak het op die see, wat hulle vrouens deurgemaak terwyl hulle op see was, terwyl hulle saam hier by die huis was, en dis hoekom ons vandag saam met Johnny Ka. So druk gerus subscribe en die klokkie vir notification en ja, dan kan julle die stories saam met ons kyk en comment, ja, en gesels saam met Johnny Ka en ons wys dit vir Johnny Ka, dan gaan ons aan. So yes, ek is excited om vandag hier saam met Johnny Ka te wees. In Lengwil as ons tans en ons is hier by Johnny Ka se plek. Ek ken jare van Johnny. Ek weet my ouma, ons bly net 2 huise weg van Johnny Ka af, en ek het altyd gekom om Johnny Ka om te kom 'n bietjie suiker vra, en dan stel nie weer omgekom en sê ja, 'n bietjie visolie, maar waar blijf kom Johnny Ka? Kan ik wat daar gaan doen? Ja, Johnny Ka maar. Ja. Ik is geboren in Constantie. In Constantia. Constantie, ja. Oké. Kijk, die plek, de registratie, het onder Wijnberg. Dat is nou die hoop van ons, met Friedeburg, die hoop was, zo was Wijnberg hoop geweest daar. Oké. In die Wijnberg? In Friedeburg, ja. Ik ben in Wijnberg. Yes. Maar in Constantie is ik geboren, wat Simon van dezelfde plekken hoort, ik moet klinken goed Constantie, klinken goed Constantie geboren. Oh. Hij deed toen daar nog niet tronk geweest. Constantia. Ja, hij deed toen het nog een pomera geweest. Toen Kai was een pom geweest. Toen daar nog geen pols met tronk en secundaire geweest. Ja. Daar had ik geboren. En daar had ik goed gehoord. School net gegaan door dat week. Toen los ik iets school. Ik was langzaam mee gaan doen. Was ik een walkerboy geweest. Een walkerboy? Een walkerboy, ja. Wat is een walkerboy nou? Smous, groente verkoop en zo. Oh, smous en groente verkoop. Ja, een walkerboy. Hij laat werken. En die Constantia. Ja, toen ik nog overal zijn plekken, toen was die plekken was door in die Kaap gebruikt te bouwen. Hij is toen district 6 toen maakte, maar die mensen moesten trek, midden, hoe leuk zeg, Bondiebel toe, Bahalapak en die plekken, wordt allemaal toe gebouwd. Toen worden die mensen moeten uitgeschoppen in district 6 man. Ja. Ik heb gestudeerd daar in district 6. Ja, dat hij deed toevallig ons nog onder de Union Jack wel man, toch. Koning Elizabeth se tijd, wat hij nog, zij nog die, hoe die scholen en die klas goed is geberol het en die klas werken. Ja. Altijd Afrika was nog onder hulle mos man. Baie diep history wat Johnny Ka nou saam met ons deel. Ja, dat wat ik daar gedoen ook. Want ik had gebleven en zo man, tot ik 16 jaar oud raak. Dat ik uitgevoerd, je kan niet, gewoon, je moet aan mij anders moeten, op werk krijgen, werk en zo wat.
Johnny K moet 'n ander soort affære kry sê. Ja, weer. Toen kom ik hier naartoe. Die kroeg wat ik samen gekomen. Ook weer ik was een familie bij mij niet. Dan zei ik heb maar net, ik kan niet wat veranderen geweest. Ja, En ik heb bezig in aan mijn school. Die kant toe ook. oké. Dat is nou Sint Helena Baai toe. Dat is nou op 16 jaar. Zijn angelen die gebleven was. Oké, op 16 jaar oud kom je Sint Helena Baai toe. Ja, hier zeg ik. Ik heb 16, maar hier 16 moet zo worden. 16. Oké, 15, 16 geworden. Ja, zo. Kom maar hier zo. En hier heb ik begonnen te kriegen. De eerste week wat ik begon te doen. Ja, Ik begon te kriegen. Je daait dit een week, dan zag ik bij hier zo, een bijplekken gewerkt, overal moet ik goed scheren, wat door het heel lukt. Ja. En zo heb ik een week en later toen ik kriegen gewerkt, toen ik een nieuwe bericht begon te. oké. Hier een ander bij. Oké, en anders Baai. Onder hij was bericht zelf. Ik was niet binnen, ik heb die plek gecontroleerd, ik was die poerman die bestuurder. Geld wat de mensen de week nog altijd regelmatig. Hij was mijn week. Ik kan die school gaan niet maken wat een dijkijk geweest. Jo, maar het raakt nog zo interessant. Dat ons nou, die TV moet afzetten nou eerst. Want ons kan niet nou, dat ons op die dingen focussen. Waar zit ik hem nou af? Niet houden. Ja, nou moet ons die TV afzetten. En het raakt nou. Ja, dat is ik was daar. Dat ik moet leuk zitten, ik moet daar. Ik heb die mannen de pay opgemaakt, maar hij was een beetje bij ons, maar zelf geboekt, zelf vindt omgezet. Dus Hannes Baai hier in Sint Helena Baai, has een fabriek geweest daar. Vandaag zal je zien is afgebreekt. Ja, dat was die fabriek de naam nog geweest, Jamie's. Jamie's. Dat was die bestuurder van Rudy Robson, zo komt zo zien zijn naam. Oké. Jamie's. Jamie's. Maar het is geen fabriek geweest hier. Prado waar die met zijn collega, hulle die fabriek op zijn ene plek. Ja. Dan teken werk wel. Hij deed de werk toch hij Joseph, hij klas was het dus begon te. Maar nou weet je hij gevangen. Ik heb ook al gevangen, maar hij deed de vang nog niet. Hij kijk toen ik nog in die fabriek werk nog in die fabriek. Die scheren, wat daar scheren weer klinkscheetjes, Sandberger en die klinkscheetjes, wat hij gewonnen had en dan die grootscheet wat er gekocht werd, Lily Melien, hij took hij en zo aan. Wat is die grootscheet zijn naam? Lily Melien. Lily Melien. Melien, ja. Dat is een grootscheet van Hannes Baai. Met een grootscheet, ja, wat zo gekocht werd, wat post was, wat ze worden een beetje geslipt te rollen, hij deed ook nog sliep te rollen in die plek. Oké. Nog hij niet Joseph geslipt. En later heeft het aan gegaan, van die slieperij heeft het gegaan. En de Frederik Wouter heeft ook wel gekregen, dat steeds op de sliepen, maar het is lang aangehouden niet. Ja. Dus het overgaan naar netten toe. Worden mijn netten gewerkt. Toen werk ik mijn netten. Ja. Dan was nog Sint Jozef bij mijn netten en zo. Yes. Hij deed toen was die plek nog anders. Als hij werkt, zei oké, ik werk nu voor die baas. Ja. Dan moet ik voor toe, die baas geeft me een plek. Als ik morgen die baas los, dan moet ik uit. Tjoe. Dan moet ik plannen naar voor. Ik kan hem niet los, man. Voordat ik hem los, moet ik plannen naar bij de andere blijplek en de andere baas kan. Oké. Ik kan daar over gaan. Ja. Zo hoor kijk je zo daar. Die kan niet net lossen. Die kan niet los, ja, die waar hij slaapt. Waar hij blijft. Ik heb nog net af aan gehoord om Johnny. Jong, deze jongman, die kan niet doen weer los. En hij is niet aan de werk, maar nou hoor ik hier nog iets anders gestorven, Johnny. Ik hoor nou, ze kan niet doen weer lossen. Want dan is hij niet een blijplek. Blijplek niet. Dat is bijna interessant. Die ding van die plek geweest, wat zo geweest was. Kijk, die plekken, al die meer wat door je kriepkeren, kijk, zoals Frederik Wouter zullen alles. Parnoso controle, David Wouter zullen Parnoso controle. Ja. Hier, die boeren wat je hier, ik weet hier, dat we er nog, daar waar je werk krijgt, die persoon waar je bij werk krijgt, en die gaat van die waar bij werk, en je zei, zij zei, hij is hier niet plek, die en hij zei, hij is zo. Oh. Ja, kijk, net zei, zijn werk kwam, dan krijg je zomaar blij plek op. Oké, verstaan nou. Zo die dan gewerkt. Waarom Johnny? Misschien toch om net daar in te komen. Dat is nou waarom Johnny nou uit die Kaap heeft gekomen, uit Constantia uit.
En ons Johnny het nou in St. Helena Bay gekom en ons Johnny het gewerk. Ons Johnny het gewerk vir by Johannesburg, wat Ja. ook was Jamies. Jamie. Ja. En maar nou hoe kom dit dan nou toe dat om Hannes nou dat om Johnny K nou begin En die trolweer. ja, toch. ja, Nee, en visvang en so. Ik weet niet wat ben ik. Ik heb begin te waar ik gewerkt daar. Ik begin te. Toen ik begin te op die fabriekse scheiden. Verkleedscheiden en zo. Daar rijden we dat was tijd met banken of wat afgeleverd bij de fabriek en zo. Mas banke. Ja, dat was met banken getrold. Ja. Kijk, als het zo'n toeseizoen. Dat rollen soms banken dat het zo goed is. Oké, Ja, oké. lekker relaxeren zo voor die voor hem te Arbeid kan je getrollen, met banken kan je getrollen en zo wat. Yes. Weet je, nou ik als begin toen begin ik. Al het beetje maar drijven gemaakt. Ja. Nee, Johnny K. Om Johnny K daar begin. Toe maak hulle sommer om Johnny K drywer. Drijven gemaakt. Ja. Nou toe kan om Johnny K nou drywer wees. Ja, kind wat zie ik. Die jaren te doen, maar ik schreef wat tickets te doen. Op exemptions geweest. Exemptions. Exemptions, ja, prijsjelm. Bij ik kreeg. Oké. Oké, maar ons gaan ek kan sommer nou al sê kykers. Om Johnny K as van die eerste manne wat ek nou ge-interview het, wat baie entoesiasties is oor die permitte in ons gemeenskap. Maar ons kom by dit. En die visserman getuienis se visie is nie dit nie. En om Johnny K verstaan dat dit net is dat het jou deur gemaak en alles, want ek gaan nie nou so raak aan die permitte nie, maar ons gaan 'n geleentheid gee vir om Johnny K net so ietsie vlugtig te sê oor die permitte in ons gemeenskap. En wie weet, in die toekoms dan kan mense actually meer praat oor wat actually gebeur met die permitte op die visserman getuienis. Maar vir nou tans gaan ons nog net oor die hoe om Johnny nou. Want ik ga nu zien. Kijk, toen ik eigenlijk, wat ik weet, toen het zo weet, dat het nou op prijsjelm. Toen maken moest me voor mij zeggen, dat doen Ja, die drijven. bij het drijven. Kijk, toen noemen we maar te drijven. Ja. Maken wil drijven. Maar alle moet moest voor Samsa, voor die mensen, toen dat is Samsa nog niet. Oh, Sam. Dus toen dat is, Samsa wist ik wat ik weet het. We moeten er daar bij schieperserijen, alle die bizarheden moet eerst zien. Ja. Dan de, toen werk ik met een fabriek. En toen ik in de fabriek kijk, nou die bouwschappen geweest daar bij de fabriek. De naam was ik Boors. Ik ben bestuurder geweest daar. Ja. Toen hij zei eerst kijk, waar hij gewerkt had. Yes, En yes. toen besloot ik wil samen omgaan. Hij is van mij notas gelagen bij de fabriek, zo dat ik van weer heb, maar ik kan niet antwoorden nog maar wat gaat dan doen? Nee, maar moest worden toen mijn notas ging. Ja. Ik moet samen omgaan. Ik ga nog samen omweg. Op steeds geen werkers bij Columbine. Oh, Columbine. Ik begin dus te rollen bij Columbine. Waar is Columbine nou? Columbine, hier bij Columbine nog altijd is. Hier in St. Helena Bay. Hier in St. Helena bij Columbine, wie waar Columbine? Ja, waar die Ja, nee, het besteden klink- die daar bij de ijs, daar wat er nou kriepwerk en zo in Columbine. Ja, nee, het klink nou amper kan 'n ander plek wees want wat julle na toe moet gaan. Daar is Columbine, daar is die maatschappij Columbine. En als ik Pernosse toe ga, hij ligt is waar alles. Zijn Ja. naam is Kap Columbine. Dus hij ligt in zijn naam. Okay. Hij is Columbine, hij ligt in zijn naam Pernosse, waar hij die loopt wat bij ballet, waar hij goed ligt. Geen Yes. yes. Bij die meiden, bij die clubben, want zijn naam is Columbine. Okay. Hij is Columbine. Maar hier die maatschappij, zijn naam was Columbine geweest. Ja. En waar hij first kan doen first thing ook als gezien als first aan iemand first denken raar. Of je net voor je soms niet bij komt. Ja. Had dat maar een brein niet zo aangebleven daar zo. As okay. Maar okay, ek sien nou. Ja. Pas al die allemaal daar rondgebleven. Toen bij mij daar. Toen had ik daar weg. En daar had ik weg. En bij de way, ik wil zeggen, tijd. Toen ik vroeger wat ik al getrouwd had in die plek. Oh, dus een Johnny al getroud. Getrouwd, ja. Hier in Lengwil of? Voor ik een lengel compleet was ik al getrouwd. Dat bleek nog gewoon. Toen ik bij Hannes bijgewerkt toen ik trouwde. Ja. Toen bleef het bij die Paridicus. Nee. Paridicus.
als je in die haven komt, die haven zijn daar is waar die daar was, San, daar in die San, waar ik hier die daar zo. Yes, yes. Daar was ik fabriek geweest. Hij fabriek waar hij is. Dat is net, dat was waar hij geweest is. Hoe wil ik zeggen? Alles bij. Ja. En dan fabriek, dus ik kom pom waar hij gebleven. Geweest is en hij fabriek van fabriek wat getrokken. En hoe wil ik zeggen? Dat was hij daar geweest. Zenispoint was ook daar geweest. Ja, ja. Zenispoint dat op zijn tijd kan zoeken, ik moet nog toe, maar het was daar geweest. Oké. Maar Sederantje fabriek was hij daar niet. Hij was nog bij Midwest geweest, ook Midwest. Yes. Nou, we door me daar was daar, hij was al een fabriek, die fabriek was Ja, daar. ja. En daar was Oké, hij we daar is. Sand, die kan gelopen daar, die op, kan je weer gelopen en zo. Dat is nou heel anders. Dat is heel anders, dat is nog haven gebouwen en zo. En allemaal Ja. enkele. Ik ben van klom jaren terug hoor. Wie, ik ga jou zeggen, ik was 1973. 1973. Toen schreef ik mijn eerste second ticket. Al die jaren was op Linden te werk. Toen schreef ik mijn eerste ticket. Eerste ticket. Ja. Alle jaren Ja. in Johnny Khan net gewerkt op Op Big Big Simpson Simpson. en hij was die visserijen als een driver. Kijk, als in die, hoe wil ik zeggen, bij die zeevisserijen, dat is een boek geweest. Wat er daar heet. Alle woorden waar je op gewerkt hebt en wat je op woord laat zien met of wat je gedaan hebt, wordt altijd in dat boek wordt het neergeschreven. Dat is die, Yes. je problemen wat je gedaan hebt in dijklaas dingen en zo en hoe je gebieden daar, het wordt aangeschreven. Jo. Tijd wat ik had geschreven, toen moet alle mensen tickets zetten in die plek. Wow. Toen ik had geschreven, Alle mensen moesten tickets zetten. moet tickets zetten, ja, want als je voor drijven, dan moet je drijven. Maar die jaren toen was het nog niet, toen het nou was, toen was begin dat moet wat je ticket kreeg, toen was het net bij jou indrijven als het chief. Ja. Je weet niet met het second drijven niet. Oké. Nadat ik kom wat er second dat je moet een second samenwerken in de machinekamer, wat ook weer Een second in die machinekamer moet ja, je. wat ook weer Ja. als hij niet daar is en die kant, dan kan je dan voor hem zeggen, je moet dit gaat kijken, je moet er ook bij daar doen, wat second. Ja. Toen beginnen we de een second weer. Nou, Johnny, dat is waarna toe ons nou beweeg. Baie interessant. Ik kan nou nie sê ons beweeg nou na die interessantere gedeelte nie, want ek het nou dinge gehoor wat Die dingen wat interessante dingen ga ik ook zeggen, dingen wat nog gebeuren, wat in die tijd die wat een man gewerkt en Ja. wat er die worden waterplekken die gewerkt, wat was er op die dingen wat ik nog oorgekomen. yes. Ik ben ook met dit maar nog in begin langs. Ja. Begin langs door die lieve gezellig. Nou, dit is waar ons inkom, Johnny K. Het is heel kort tijdje, het is een lang tijd hoor, want nog net, ik ga dan 77 jaar oud. 77 jaar oud. En Johnny, nou, dit is waaroor het gaan. Die visserman getuienis. Die visserman getuienis, soos ons voorheen ook gesê het, is ons kan nie toelaat dat dit hierdie interessantheid verlore gaan nie. Nou, kan Johnny vir die kykers vertel, vir my vertel, wat 'n rol het Johnny se vrou gespeel? Het sy geweeg? Ja, ze gewerkt bij het begin, heeft ze gewerkt bij Parubi. Ja. Alle daar bij de tafel gewerkt, voor daar tot van alle mensen, wat in de kaap is gekomen. Daar alle plekken kreeg om te blijven, bij die fabrieken, kan werken in die fabrieken. Yes. Zo was het die jaren geweest wat ik meen heb gewerkt. Alle gewerkt, allemaal jong met die kunnen werken bij de fabrieken. Ja, en toe gaan Johnny see toe. Ja, En toe, dan, hoe ran sy die huis? Hoe, Nee, dat is nog niet getrouwd, wat ik met haar gewerkt. Getrouwd toen ik werken, laat zo, ik nu werken. toe sê Johnny, nee, bly by die huis. Ja, maar kijk, dat is... Bakkie brood. Ja, en zeggen dan, dat is nog geen groot deze geheet, prima. Ja. Dat is nou die eerste grootheid wat ons nog
Hij zou op zijn eigen eten en zo. En hij deed Jonica nou goed is. Ja, Oeh. hij deed was het nog niet zo geweest. Hij deed was het nog, maar die, wat je kreeg om hem te blijven. Ja. Want je kreeg van die plek om hem te blijven. Yes. Maar wat gaan hem Johnny voor ons nog gaan naar interessante stories waarom Johnny in die water, wat ik wil niet, hij voer het hardop. Maar wat zal hem Johnny zeggen, wat was die mooi wat daar uitgekomen om in een klein huis te blijven? Wat om in een klein huis te blijven. Ja. Ik ga het zeggen. Ja, die dingen bleef ook eruit. Wat ze moesten blijven zo'n kracht. Zonnekracht. Die zo'n kracht, wat die kracht in die plek, wat die kracht betekent. Zo load shedding net hier. Steenkool het ons bereikt. Steenkool die fabrieken bij, allemaal moet steenkool, gaat al steenkool bij die fabrieken aan. Maar moet steenkool met de koek op die galley enzovoort. Jo. Galley blikken maken, steenkool, galley enzovoort. Oen, wat altijd zo oen terwijl je brood pien maken, en die brood bakken enzovoort. Maar Steffi het lekker brood te bakken. Ja, nee, dat is wel weg. En hij vis, hoe is je, hij was in een week geweest. maar hij toegelaat dat zij, toen hij gaan weg, dat zij bij de huis bleef. En zij het zeker gemaakt dat die brood gebakken is. En die vis is gebakken. Nee, dat was. Ik ga zeggen, in die jaren, het was niet zo dat nou, die jaren, hij is zo snel kwam tijd. Dan is het mooitjes te maken. Maar dat is die nou? Mooitjes als snoep, waar je twee bomen zo, aan 3, 4 delen met je boom net zo toe. Ja. Haal je tegen, ik ben nog goed uit, kop af, zeet af, ben nog goed uit. En dan snij je boom zo 3 of 4 delen. Ja. En dan geef je boom een slop recht die op je kan. Zo ja, laat je een slop op je kan. En dan zo maar pakken van hem. Tijd first op die snoeksessie nog al weghalen. Ja. Altijd zo en hij heeft zo. Ja, nou, Bij de mensen mooitjes, ja, maar de meeste maken er meer niet. I bet you haven't heard of moikis before. I have. Ja, nee, de meeste maken het er meer goed te zien. Zo Ja. mooitjes en zo niet. Nou oké, nou die, excuse nog om Johnny. Die was nou Johnny zijn vrouw, sy gemaakt het en zo, maar nou als we nou komen bij het punt, dan Johnny nou sê, julle is nou op die see. Johnny mij vertel van, een eerste raad, weer en toe wat gebeurde daar in Johnny? Kijk, ik zou zeggen, onze schipper, wat ik samen gewerkt toen hij deed dat ik op een Jack Wolf los. Ik was maar los, maar ik schipper, werk je weer bij de schipper en zo. Toen zei ik hier bij Zuid-Oranje. Ja. Toen is Zuid-Oranje geboren, maar toen zei ik dat Zuid-Oranje toe kreeg, maar hij niet scheren. Toen hij scheren hier. Ja. En toen ik er bij Zuid kreeg, bij, hoe zal ik zeggen, dus die boer zijn naam, laat ik gewoon net veel bij die boer zijn naam komen. Ik zou die boer zijn naam wel in me gedacht. Maar hij heeft een plaats hier gekocht en hij 2 plaatsen nou op Jan Kerry. Oké. Jan Kerry, toen ik haar Zuid kreeg bij Jan Kerry. Daar had ik er aangeklommen binnen het baakje. Was we daar samen geweest. Was het rijden afzeg geweest. Omdat, kijk, die dingen hier ook om ik afzeg samen gewerkt daar. Was nog half zee. Hij voer mij gewerkt. Ja. Maar ook eruit, omdat hij niet kennis eraan heeft. Van die werkerij en zo niet. Toen die schipper van mij gezegd, ook eruit. Kijk, ook eruit was het nog onze laatste man wat het werk. En zo. En als die man klaar is, dan gaat hij niet uit die werk, zijn werk volgende jaar aan. Ja. Dan moet ik haar. Want ik doe drama voor kinderen, man. Dan gaat ik haar weg. En dan plek, maar hij moet weg. Want ik moet gaan schrijven. Ja. Toen was ik die gaan daar naartoe als drijver, ik had gewerkt als kroemer. Oh, als een gewone Als een kroeman. gewone kroeman. Maar ik moest gejapen, achter die wind zit ik gewerkt, en achter de dijkplas goed zit ik gewerkt, en die indenkamer gewerkt, pompen en zo, dat ik mocht een paar kroemen. Dat is basically die hele schijt. Ja, die werk worden dat ik gewerkt op beschiet en zo. En daar had ik nog 23 geschreven voor mijn eerste ticket wijsgeeft. Oh, oké. Hij is 1973. Ja, 1973. Eerste ticket. Toen ga ik schrijven voor mijn eerste ticket, toen bij de ijsschipper Jan Kerry. En toen werk ik wel, maar ik heb langzaam doen gewerkt. Ja. En toen kwam het op een tijd dat ik ziek word.
Toen kon hij niet zien toe gaan hij dacht ik. Gaat ooit voor de scheet zien toe. En een van die andere schippers. Hulle noem vir hom, Bernie noem hulle vir hom. Ja. Hij heeft ook een goede scheet gehad, maar hij deed, toen was die scheet, hoe moet ik zeggen, hij was een bolen voor een ander scheet. Het heeft de fabriek laten bouwen om een nieuwe scheet weer om te Die werken. fabriek het toen ook Ja, nuwe skate bou. Ja, Belle de Luna, wat is het zijn naam, maar dat heeft niet getrouwd. Wat is daai skate se naam? Belle de Luna. Belle de Runa. Oh, ek skeier se name gehoor vandag. Nou, hij die scheet wat hij zelf hij kreeg er weer. Hij toen weer hij samen met ons. En die specifieke dag, kom het dan zo. Oorskip wordt altijd geleerd met ons, dat we alle weken klaar doen. Ja. En dan gezellig heen onder daar, boeren stellen en dan alles klaar en dan trekken weg en dan gaat ik vis. Dus weer zoeken zo. Ja. Oh, die man het moet nog niet gebied van niet, want hij moet nog een nieuwe schipper. Yes, yes. En ons is bizar op net rechter gooien. En dan ging ons om net een plekje graag bij die man na zo wat bij die blokwerk, bij die controles. Okay. En dan zei ze om een plekje hier, dat druk je met blokwerk open. Maar die mannetje moet vannacht die komen, maar rukkig jongens om een ruk, dan val je ze Kom die mee. mannetjie. Die mannetje, dan val je ze maar recht achter bij ons. Ja. Dan komt val je recht achter bij ons. En dan, hij moet net zijn touwen een keer goed laten reggen en zo. Die bakjes daar wordt allemaal gemaakt, of die water gooien, dat trekken, hier trekt wordt hij net af, moet man. Okay, Dat okay. is een mannetje. Nou, hij deed wat, dat was gewoon pleit. Wat hij was, toen schop hij schippen net voor hem toe. Verstaan die nou? Toen de laat wie die schippen gaan nou. Ja, toen, ons wiet moet ook zo van, ons moet zelfs gewoonte moet zo dan, ik sta op die, achter op die boerbeboer staan ik. Op die wat is dat? Op die boerkers moet die rand van is, die oude rand, die boetse oude rand. Okay, okay, ek sien nou Daar dat. is nog niks wat kier, ik sta net daarop en dan trek ik, moet de mannetje in het achter. Ja. En toen voor hem dus komt, dus ik moet af hem bellen, want ik had als het schip, en je keert dus voor hem toe. Ja. Dan zag ik gaat nog Oh, dat gaat niet, ja. Je zag moet, ik gaat Yes, zakken, yes. ga je achter toe op de hij gaat voor hem toe, en je gaat achter toe, want hij gaat zak moet dan. Zet je hem net in. En wat hij want dat gaat ik ook toe. Hoe pas ik hem maar ik zelf hem nog geloos dat hij niet wat ik hem oer trekken moet, oer maar los is moet maar. Ja. Nee, hoe pas ik ze maar om. Val ik samen om binnen niet water. Hij, toen moet ik maar pulter iets hier aan opgelukkig ik ram die. Man het gauw geschreven en die man het ze maar uitgehaald weer. Skree man in die water. Ja, toen die man het gauw geschreven krijgt al alles maar gay. Zo daar zie nog die propellers moet achter onder man. Ja, ja. Maar ik net kan een trek op zoen toe gaan trekken niet wat aan hè. Yes, Ik yes. heb net oergeval. Hoe heet het? Dan kloot ik maar op je op. Ah, nog zo weer klaar, weer gaan zo lang. Wat sê die skip nog gestop? Ja, hij moet net, hij net uitgehaald. Hij net, die man het schreef, toen trek je daar een keer, hij druk hem net voor hem door naar je. Ja. En toen haal je hem net uit. Dus hij was al uitgehaald. Ja, nou Onmogelijk uitgehaald. Leren schijnt maar nou, je stil, ik ga maar nog niet weer op heren gaan lopen. Dat ik geloof dat ik was toen in het land in net op. Toen in net een Ubuntu. Ja. Boekom, pois maar trekken ze net op. Ik dacht, ze moet nat gaan doen zo. Ze wel weg. Hij deed het ook, moet ik gewoon niet. Oh, die werkt maar net zo. Ja. Klaar, trekken ze net recht klaar. Hij zegt het, ze hebben maar oké, hij nog weer tegen van. Hij moet niet schoppen als het net was gewoon te net recht trekken. Want nee, Ja, kijk, ja. je kent het gedrag daarvan niet. En toe pak hy vorentoe. Ja, toen had hij voor het was dan, hij moest al geleerd tot het klaar gewerkt. Ja. Hij heeft die kennis gedaan van niet. Hij doet dop ik in het water. Maar ik kan niet zwemmen. Maar Kan Johnny kan nie swem nie. ik kan niet zwemmen. Oh, Nog Johnny ik kan Garland. niet zwemmen. 'n Visserman. Ja, ik kan dat visserman, dat kan je ook zeggen. Ik doe ook duidelijk, ik kan daar, waarom moet ik op in die water gevallen? Ik heb bij die schip, had ik gewerkt, bij Zederkrees. Zuiderkruis. Ja, ik heb boeven op in die water gevallen. Wat is Boeven dit? van die schip op, die schip wat voordat ze weer zat werken voor die schip. So baie manne het hy kan gewerk. Ja, nee, die oor, hoe moet het daar gaan werken? Hulle die schip gelaat kom. Die schip het gewerkt onder die Hollande vlag.
Hij was die Las Palmas toe gaan en die plekken toen. Las Palmas, ik verstaan wel wat u daar aan Las weet. Palmas, die plekken, waren er toen aangewerkt, Las Palmas en zo. Ja. Nou, die is erbij, nou, die had nog een, Willem Barends. Kijk, die Willem Barends behoort weer aan het Silvermans. Die andere ene. Ja, ja. En die ene aan Columbine en zijn Rangel en hulle weer behoort en zo. Yes, yes. Hij is geboren, maar dat hij niks aan gaan en zo, en dan wordt het getreeuwd, man. Blijkbaar Ja. getreeuwd hoor. The life of a fisherman. Ja. Daar bij deze keer ik in het water gevallen. Ik had al een pier in het water gevallen. Dat wat? Pier, maar voedsel gekleed op die tijden. Langer dan die schip leeg, het laagbare schip door 10 tijden. Ik kan niet, die tijden zijn goede tijden, ik kan niet af in die tijden afklimmen. Om, hoe moet ik zeggen, om die langer zijn te gaan, dat ik aan bij die trap kan komen. Ik Ja. kan precies bij me. Nou moet ik maar hier opvatten aan die rand van die tijden, moet ik maar zo hangen aan die tijden, voedsel zo uitgedrukt in die scheiter. Nou, die skate komen zo zo naar. Nee, hij kan niet naar komen, hij leeft, het laagwater, hij leeft vast, hij hangt aan die toe, 10 aan die scheut, aan 10 dingen vast. Oh. Hij komt naar, je kan niet zo leeg. En zo roep ik aan elkaar, hallo, hallo, schreeuw ik, hallo, kom maar uit. Nou, bij de tijd wat ik niet schreeuw, ja, kom maar uit, dan kom kijken een beetje aan me, wie schreeuw dat niet? Hier zijn die mensen, een beetje in de nacht. Kom maar die Wat papa. was aan die nacht? Hier zijn de mensen een beetje die mensen, maar hier zijn mensen niet. Hij, dan gaat allemaal weer zitten TV kijken als schreeuwen. Dat is... Hallo! Johnny kan niet zwemmen. Hallo! Johnny hangt daar. Afgevallen van die skate Van die tijden dan. Van die tijden, van die gelijk op die van tand, van die tijden. Hij moet terecht dat hij is, man. Hij Ja. is tijden. Hij zit maar zo alles door die kijk. Zit ik aan ik kan. Toen weet ik het daar. Maar mijn rug. Je ziet was mijn rug. Maar Ja. kijk, hij schulpjes. Wat een papies. Hallo, goeie moest die niet. De rug klopt aan me. Oh, Nou ja. denk ik, mijn rug die niet. Klopjes vastgedrukt. En mijn voet had die niet. Die had ik schreeuwen. En toen allemaal later, wat? Hallo, wie komt er samen? En hij deed dus schreeuwen weer. Dus die wielman en nog de koek. Ja. Toen gooien we mij toe aan. Dat zou je niet toe, ze maar gooien we mij. Ik had nog, hij deed dus ik kan nog voor me volle positief. Hij lekker het op een keer, maar ik ben al ingetreden. Ja, ja. Ik zeg maar wel, we gaan daar aan de voorkant er aan de wilde. Hij valt toe, ik was daar, de valnijland toe, breng hij valt toe. Oh. Ik zeg Johnny nog, kan wat duidelijk wat deed ik wel. al, wat er toe moet zullen brengen. Gooi jullie toe af, maak ik nog een bolijn om mijn leef. Pas, kroep pas. En toen, hij nog helemaal terecht. Ik heb hij nog om mijn leven tot een pad gemaakt. En de bolijn was er, toen ook, wat ik voor hem, toen trek ik mee op. Ja. Nee, dit is bijna niet zo Ja, zoek, maar. deze moet, kijk, daar is nog één ding wat ons leren op is hier. Als je gaat schrijven je tickets, Ja, tegen leer. oké. Het ding wat die leer raar zo was. Zeg me niet, voor jou hoe ik zeg, ik ga weer verdelen, zeg me niet, voor jou, als je nou in die water valt, Ja. je moet de rust afpakken, je moet niet, Ze moeten de rust je moet niet grijpen niet goed, of iemands man, iemand ding grijpen of zo, of wat ook zo, je moet de rust afpakken. Dat je kan, die koelte van die water, Ja. kan op jou, je ziet me laten Paniek. in de water. Van die koelte, je moet jou rust afpakken, je moet jou lichaam, je moet jou rust Oké, daar leren ze je vandaag moet- iets bij ons, je Johnny. moet de rust afpakken. Zij kan maar zich weer mee. Ja. Wel dat het stil is. Dat hij maar om aan te gaan, gaat hij jou klaarmaken. Wow. Dus je laat me moe maken, want je moet niet aan kan, je moet het stil rustig maken. Nou, Ja. kijk, moet bij je van de mensen wat we doen. Als er grijpt bij die aan je, nee, je moet het rustig maken. Als man Yes. ook bij jou moet opbrengen, je moet niet aan die man hangen, grijp, of pas in man en zo, en dan kan je die man niet aan om samen veel weg te komen. Zo. Ja. Je moet het rustig maken. Maar nou, Johnnyka, ja, dat is voor mij een eer om te Nee. praten met Ja. Johnnyka vandaag. Nou, ik ga wel zeggen, dat is goed is wat je allemaal, als je gaat leren tukken, dat is goed is wat je leert. Ja. Je moet niet, zeg maar, als je iets zien, iets wat je recht is hier, dan jij, jij weet je wat om te maken, wat het er staat.
je moet bij je volle pot, je moet, tot aan de laat ik aan wie, wacht, ik ga nu naar die ding toe, oké, ik moet zo een zoekart maken. Ja. Wat aan de, nee, als ik daar kom, maar betekent, ik grijp ze maar hier, dan grijp ik wel ongeluk jezelf weer. Yes. Je moet de rust hebben, hoe dat kan leren. Ja. Nou, om Jonica, voor ons nou gaan naar die topic toe wat ons nou vroeger vir die kijkers gesê het. Is daar nou nog iets wat om Jonica nou nog dink, ja, daai dag was het moeilijk op die see. Dinge kon nogal anders gewees het. Ik heb al baie moeilijke dagen gekregen. Ik kan, wie wat ik het, ik kan zo baie. Hoor dat, die schipper, Pieter Jacobs, waar ik nou samen gewerkt heb, Ja. met de Luna. Taluna. Ik zelf in de Luna, je kan ook later, daar had ik gewerkt. Oh, dat is die laatste skeid. Nee, dat is niet mijn heel laatste scheid. Dollar was ook heel laatste scheid wat ik nou gewerkt heb, maar Pieter Jacobs heb ik met de Luna gewerkt. Toe, hoe oud is om Jonica nou klaar maar? Ik was oor die 60 wat ik klaar was. Oor die 60 op die see. Oor die 60 maar ik ga wel vertellen wat het kan zijn. Als een middag bij Kubakstatie. Ik werd Kubak, ik zijn zo die op kap toe gaan. Ja. Hebben bij, daar zo. Was het kom maar zo, alles vier geschreven bij elkaar. Eerst ging je te gooien. Hij schiet zijn naam met Ghana. Ghana. Hij dacht gegooid. Hij rijdt door. Toen zei je, stukken, bericht, stukken weer gegooid. Hij rijdt, toen maak je een waterschip daar, maar in die tijd waar hij gegooid, toen komen we net bijkomen. Het is net bijkomen los. Ja. Aan de oostelijke kant wordt om de rechterkant te gooien. Rechterkant toe. Ja, wordt om de rechterkant te gooien, wat aan deed hij uit bij ons. Ik heb nog laatst zo'n verhaal in die Bijbel gehoord. Ik heb nog niet gehoord, die mannen sê hier, Ja, gooi aan die rechterkant, was gooi het aan die linkerkant. Kijk, was het met de koer dat hij loopt, man. Oh, Wat aan die, als hij zei, hij loopt hier en hij zei dan op. ja. Dan kan jij niet hier in de oorzaak gooien. Dan ga je met mijn gat maar niet voor omkomen, maar hij loopt eigenlijk net het moest. Kijk, wanneer je omkomt, maar dat real. Dat is Dan vlokjes, is klaar, de helft van om te gaan. vlokjes goud wat ons hier hoog van is. Hierdie inligting. Wat ga je nou? Kom maar daar, boer. Dat was daar zo, oké, rijdt, was maakt toe klaar, af, rijdt zit wat er toegemaakt, maar klaar. Misschien nog een ander geen boeling. Dat is stil, niks win, niks zien, maar. Hoe gee je met boeling? Boeling, je geeft weer die anders kijk. Kom langer aan die wonen, kom maak je dit wat, dan gooi je pompen in die netten, dan krijg je dat pompen gewoon op voor. Dat is Wow. boeling. Dat Nee, is die dat is- net blijf bij jou, je geeft net boeling, die lemer, die schiphaas of zo, pompen ze aan die netten, hij pompt gewoon op voor. Ja, dat is iets Hij zwaar. ook boeling. Rijdt, en als ze daarvan nog klaar gewerkt, rijdt, alles recht klaar, rijdt, kijk op polvers op pomp, rijdt, alles is klaar. Lupus. Was Mozes, was zo aan die binnenkant van Robben Eiland. Ja. Lupus af. Zoals afgelopen, met Dassen Eiland gaat er zo bij, verstaan ze? En Lupus af. Als je hier naar Dassen toe komt, dan gaan die Noord te komen. Daar kom je Noord uit. Noorden van wat Sjoe. kom je Noorden van mij. Ik zeg wel, als het daar voorbij is, toen zei alles zeker, alles zeker. Hij zei, wie, hij schijnt het gelijk. Daar zien we mij aan de genade niet. Ik wil het met mijn zienkamer ooit leren aan. Moet ik zo zitten. Zo'n pompen was, pompen die kan op mijn dijk. En ik zit net hier, mijn drommetje en daar een drommetje. Ja. Ik zet op die drommetjes, die drommetjes. Kom ik net hier zit van die. Kom net hoe ze dansen op de machinekamer, dansen op de popzone, dansen op de machinekamer, dansen op de popzone, dansen op bij die hoor, dansen op die. En dan laat weet net, ja, dat weer in de kom. Hij komt nog over die kant door, dus die kant toe. Ja. Laat ik, wat als hij bij Dazen go, hij bij Saldana kom. Nog boeken Saldana. Dus daar niet meer iemand was op dit. Alles afgespoeld. Ja. Wie? Dat is onder die en het boer die is storm. Daar waar is gebeurd, daar boer. Die bruggen maar spoor, wat hij schiet de bruggen maar spoor gebouwd. Hij is zo nat. Ja. Hij is niet maar dat net alle twee weer voor. Als ik maar slaap je aan, nog slaap ik, andere mannen, dan die moet zo. Nou, en als ik moet hem gelopen bij die zaken gaan, ik de recht die gelopen bij die van mij.
Ja, ja. Hij kan daar zo daarna gaat het niet, hij kan maar recht niet gelukt doen. Tot die bij die fabriek. Is baie moeilike tye wat die manne deurgemaak het. Hij is nog niet gevaarlijker dan wat ik wil worden. Maar die ding werkt net daar zo. Als hij schijnt met die oor gekomen, Ja. dat ik hier een moeilijkheid gevat. Kijk, die wat die drijver, die kan maar zeggen, ik moet jou een moeilijkheid, man. O, jy wat die drywers, hy vat die van Kijk, ja, moeilijkheid, ja, als je zegt, moet lekker dit, lekker dit. Ja. En hoe komt ze lekker ja moeilijkheid te varati? Die schippen. Wat was het moeilijkheid? Het moest al daar gaan. O, hy moet besal daarna ingegaan. Sal As so hele stuk nog om, né? Ja, nee, ons moet hier voor daar dat moet net hier indraaien af die Ja. politie. Nee, maar ek bedoel om nou verby te gaan om te gaan tot waar jy wil. Om daar vanaf Wiener te toe, om naar die Juist. fabriek, als je Oranje toe. As baie ver. En dan komt je dan nog hier zo. En dus die wat moet ik gevaarlijk. Teelpad is makkelijk, maar. Ja, je kan niet eens uitkomen niet. Om te kom kyk wat jy buite gaan, jy bly daar binne kan, jy kom, jy bly daar binne kan. Jy kan aan, jy moet die pompe net so sê, dan die nou, dan die en die pompe moet liewe kom, dan die, dan die. Jy moet net so pompe, as jy maar die twee weer daar laat, hulle gou die, hol die kan, maar as jy weer hier, wat hier, dan kom die watermachine kan maar weer uit. Die dinge, die vernaamste, jou foksel, in jou machinekamer, hou die droog. O, jy hou jou foksel En die machinekamer. en jou masjienkamer hou jy droog. Nou dit is wat om Johnny K gedoen het daai dag. Hij is goed als het ook. Als je foksel voor water, zag ik ook. Ja. En als je machinekamer voor water, dan zag je achter, maar als je machinekamer voor water, dan kan je die machine om goed te laten doorgaan, dan kan je niet behalen. Hoe ga je bij water pompen? Hoe ga je pompen? Je kan die waterpomp niks zien. Je kan dat niet. Dus je moet om pompen, je droog laat, dat je droog. Die see is maar nie ons habitat nie. Maar Dat die geld is daar. die geld is daar, ja. Die geld is daar. Die resource, die bron Die bron is daar. is daar binne. En ons manne het baie dinge deurgemaak. Ja, En dit is waar ons nou kom. Zwaar liever heeft, jongen, precies. Nee, wat ek vir Johnny K wil dankie sê vir 'n tyd soos dit nou wat ons kan gesels en Johnny K is so baie mense wat waardeer wat die groot mense nou toelaat dat ek saam met hulle praat en so. Nou, oké, jy praat nou naar jou sê. Nou kyk jy vandag die jongens Ja. wat vandag op die see weer. Ek het gewerk saam met boertjies, jong boertjies. Ja. Ek het wel eens maar in hulle sigte gesê. As jy die skyn by die welkom, dat jy af en na huis toe. En as jy skyn, sê toe gaan, boef terug in die bongse leen slaap. Ek sê wel, kyk, as het skyn iets wil kom, Ja. dan moet die skippe, hy moet die hoeders, moet hy doen so. Hy moet mos, die dinge dat ek is 3 quarters en 'n lange so, wat hy moet blazen en so. Ja, dis die 3 kortes en 'n lange blaas. Oké, het is gevaarlijk hier nou. Het is gevaarlijk wat ons gewoon zagen. Die mannen moeten ook wat moeten doen. Ja. Rekken die, dat je waarschuwing wat ik kreeg. Die mensen slapen ons recht. Ik heb wel gezegd, je moet niet bij mij kijken. Ik zal voor mij zorgen, ja, ik ga niet specifiek om aan een man te wakker maken. Jullie willen niet die koek bij jullie komen wakker maken, jullie moeten iets doen. Nee. Jullie worry daar niet van opstaan, jullie slapen, nacht en dag willen aan elkaar slapen. As net wanneer en die skippe sê manne, Ja, maar de recht naar die hoete, wat dan moet als die hoete blazen rechts staan, die gaan op weg, dan moet je nog wel wakker maken ook nog. Ja, de rechts staan, je kan niet ronddraaien. o, dan sê die manne is reg staan. Rechts staan, ja, wat zeggen ze maar aan binnen. Je moet aan die week doen, dan je moet die week daar zijn, je kan niet nog. Ja. Als de rechts staan. Hulle wacht. Die man draaien, als die man omkomt en die blaas die hoete los, dan wil die man uithalen, dan wil die man jy gaat aantrekken goed en dan zijn werk gaat doen. Je kan niet wachten op die manier die man, die jongspannetjes. Alle die manieren geeft. Nou om Johnny. Dankie vir daai om Johnny. Ek het omdat om Johnny K so baie entoesiasties is oor die permits in ons gemeenskappe en dinge. Wil ek graag hê om Johnny moet so vir 'n minuut of 2 praat oor wat van Johnny ongelukkig maak oor hierdie permits in ons gemeenskap. Dan is ons klaar. Dan Ja, kan jy sê. Kijk, die permits zelf nog.
Ja. Die permit stelsel. Kijk, waar die blanke regering aangewezen. Ja. Ik praat nu van CEO, praat van aparte jaren. Hulle was die meerheid, die het hulle geen permit om goed te zetten. Ja. Maar toen die permit het gedeeld raakt, toen ons aan gekregen. Ons geleerd mensen te krijgen. Die permit. Ja, die permit heeft ons dan gekregen. Ik heb daar, hoe zal ik zeggen, ik heb het harvest permit gegeven. Harvest permit. Ja, ik heb creep permit gegeven. Je kan aanzoek doen, je kan krijgen. Ik heb hoe zal ik zeggen, ik heb bij dromedaris verzorgd. Daar had ik een nog bij dromedaris, van ik opgemaakt. Je hebt bij dromedaris en ik heb nog wel aandelen zo. Oké. Dromedaris. Maar die ding was hier, toen die regering moest, hulle besluit moest, waar hulle wil, die permits wat er nou uit is. Toen die mensen wat krieppermitjes, klein permitjes kregen. Ik kan niet bestaan nie. Dat is mensen wat nog mooi gewerkt doen in leven, wat die tax betalen, wat niks betalen. Ja. Hulle krijgen permits. En jij is nou afgetreden op een man, die is een oude man. Afgetreden visserman. Die werken niet op een zin. Maar om Jonica, ik sê eers om Jonica baie dankie. Ja, ons gaan Vandag. die kan hier komen. En om Jonica sê ons gaan weer kom. So ons gaan weer kom. En ja, Sê wel, as daar man is, wat iets oor op 10 is om iets te praten oor iets wat ik misschien verkeerd gedaan heb, dan kan maar weer komen en dan zal ik hem verduidelijken. daar sê om Jonica. Dat zal ik hem verduidelijken wat want Yes. ik heb Nee, maar om dat Jonica tot die jaren baie op een dinge- zee gewerkt. Ek glo nie om Jonica het vandag goed gesê wat enigstens vir iemand seer maak of raak buite nie. Dit is net dat ek het goed geraak met hierdie ding van permits en baie ongelukkighede en so, maar ek weet nie waaroor dit gaan of ek weet waaroor dit gaan. Ek weet net nie wat is die diepte en wat is die draaitjies en die swaatjies en wie betrokke is en dit en daai en dit is nie die visserman getuienis se visie nie. Die visserman getuienis se visie was die klomp minute voor om wat Jonica nou vertel het en ek glo iemand daar buite het dit geniet en het iets daaruit gebaat. So ja, moenie vergeet om te subscribe nie. Jy kan gerus my channel support deur net subscribe te druk en as u wil notifications kry, dan kan u ook die klokkie druk. So ja, jong manne, jong vroue, help my daar die ouer manne en vroue om te subscribe. En ja, baie dankie. Jonica het saam met ons vandag gepraat en baie dankie vir Jonica se tyd. Ek het saam met Jonica opgegroei en ek het vandag baie dinge gehoor wat Jonica nog nooit vir ons vertel het, alhoewel ons 2 huise weer van mekaar gebly het. Baie dankie dat julle gekyk het. Als ik weer kom, had ik jou nog iets vertellen.